Proef het boek. Hallo allemaal, mijn naam is Jurgen Hofmans en vandaag ga ik op bezoek bij een schrijver die al heel veel boeken heeft geschreven en een tekenaar die al heel veel boeken heeft getekend, maar samen hebben ze inmiddels ook 4 boeken geschreven en getekend. En ik mag ze interviewen. Hallo, wie zijn jullie? En van welke boeken zouden kinderen jullie kunnen kennen? Ik ben Jolanda Horsten en er zijn best wel veel boeken waar kinderen mij van zouden kunnen kennen. Een van de meest recente boeken zijn de boeken van Kit en Kaat, die ik samen met, ik zal het niet verklappen hoe ze heet, want daar gaat ze nu zelf toe maken. Ik ben Helene, ik ben tekenaar, ik heb ook heel veel boeken al getekend en deze serie met Jolanda, Kit en Kaat, die krijgt vandaag een beetje extra aandacht. Ja, in de afgelopen 2 jaar zijn er maar liefst 4 boeken over Kit en Kaat geschreven en getekend. Wie van jullie kwam nou op het idee van Kit en Kaat? Ja, ik heb Kit en Kaat bedacht. We wilden graag een boek maken over bakken, want Kit en Kaat zijn heel erg dol op bakken. En dat was eigenlijk het enige wat ik toen wist. Daar ben ik mee aan de slag gegaan. En het moest lekker klinken, dus Kit en Kaat, het zijn 2 goede vriendinnen. Maar als ik schrijf, heb ik eigenlijk nooit een idee hoe ze eruit zien. En dat is heel, ik ben ook helemaal niet zo, ik ben echt heel erg van de tekst en wat mensen denken en voelen en wat er gebeurt. En ik ben ook altijd heel benieuwd als het dan klaar is en ik krijg de tekeningen, hoe ze eruit zien. En daar heeft Helene voor gezorgd, want die heeft Kit en Kaat echt een uiterlijk gegeven, een vorm gegeven. Wie zijn Kit en Kaat? Wat zijn de verschillen en wat zijn de overeenkomsten? Dat is eigenlijk ook een beetje wat jij hebt eigenlijk geschreven. Ze zijn best wel verschillend eigenlijk, hè? Ja. Een brutale. Ja. En een beetje meer een voorzichtige. En ik vond het zelf heel leuk. Ik heb eentje, heb ik er een donker gemaakt en één licht. En je had er eigenlijk heel weinig over geschreven. Dat vond ik juist heel fijn. Je liet me heel vrij in wat ik kon tekenen. Dat doe ik altijd. Ja, dat vind ik echt heel maar fijn. Maar dat komt omdat ik dus geen uiterlijk voor me zie. Ja, nee, dat is zo grappig. Want ik heb iemand zitten zoeken. Want ik krijg dan gewoon een hele tekst krijg je dan. En dan zit ik helemaal te kijken. Wat schrijft ze nou? Wat voor haar hebben ze? Wat voor kleur ogen? Niks stond erin. Nee. En dus als tekenaar is dat gewoon hartstikke fijn. Ja. Ik mocht het zelf bedenken. En toen dacht ik, dan doe ik 2 heel verschillende meiden. Dit zijn ze geworden. Ze zijn heel stoer, maar ook wel heel verschillend. Ja. Maar ze zijn allebei wel een beetje stout. Ja. En daar hou ik ook heel erg van. Ik vind dat kinderen, die moeten stout zijn. Dat vinden volwassenen niet altijd leuk. Ja. Maar toch moeten kinderen stout zijn. Ja. Nou, in die boeken, Kit en Kaat zijn dol op bakken. Ze hebben een bruidstaart gebakken. Ze hebben een taart voor alle bewoners van het verzorgingstehuis waar oma woont gemaakt. En in het laatste boek, het stripboek, Kit en Kaat bakken pannenkoeken. Hebben ze de heerlijkste pannenkoeken gemaakt. Als jullie nou zo bezig zijn met pannenkoeken, hoeveel pannenkoeken hebben jullie tijdens het schrijven en het tekenen zelf gegeten? Nou, ik heb vooral heel veel recepten gelezen over pannenkoeken. En ik kan eigenlijk helemaal niet zo goed pannenkoeken bakken. Sterker nog, als er vriendjes van de kinderen komen eten en dan die willen graag pannenkoeken, dan rennen ze altijd naar hun vader en zeggen ze, wil jij alsjeblieft pannenkoeken bakken? Ja, is dat zo? Ja, dat is echt waar. En jij? Ja, ik heb eigenlijk niet echt veel pannenkoeken gemaakt. Ik hou heel erg van koken en bakken. Echt vind ik heel leuk. Maar ik heb meer gekeken van hoe ziet dat eruit in zo'n koekenpan. Of hoe dat eruit ziet, de ingrediënten en hoe je dat leuk in de keuken zet. Daar heb ik me eigenlijk meer mee bezig gehouden dan de pannenkoeken zelf. Toen ik dit stripboek las, van Kit en Kaat bakken pannenkoeken, kreeg ik zelf ongelofelijke trek in pannenkoeken. Maar waar kan ik die heerlijke recepten, want ze bakten ook hele bijzondere pannenkoeken, waar kan ik die vinden? Alle recepten van wat Kit en Kaat maken staan altijd in de boeken van Kit en Kaat. Dus ook in dit boek, Kit en Kaat bakken pannenkoeken. Maar ik weet niet precies waar het recept staat. Ja, die staan achterin volgens mij.
volgens mij. Ja. Ik weet het nog. Dat was de laatste tekeningen die ik maakte. Even een van de laatste. Ja, je hebt gelijk. Ja, precies. Ja. Een pannenkoekentaart. En dit is volgens mij iets met... Met zalm. Ja. Oh, dat was heel lekker. Ja, want ze maken een drie gangen menu, ja. Hè? Ja. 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 Dus ze hebben zelfs een zoete en een hartige taart gemaakt. Ja. Echt super. Ja, het zijn hele stoere meiden, hè? Maar ja, van... Als je nou een jongen bent en je wil ook graag over die grappige avonturen van die stoere Kit en Kaat lezen. Ja, dan houdt het een beetje op, hè? Nee hoor, dat is natuurlijk een grapje. Ik denk dat Kit en Kaat, die zijn zo stoer en die zijn zo stout. Want de juf gaat op vakantie en die vraagt of zij op hun huis willen passen. En dan gaan zij daar stiekem een restaurantje beginnen. Ik denk dat dat voor jongens net zo leuk is als voor meisjes. Al die tekeningen. En dat waren bij het stripboek waren dat er heel veel. Teken je die met verf of doe je dat op de computer? Ja, ik teken ze eigenlijk allemaal nog met verf. Dat vind ik zelf het fijnst als ik lekker met mijn handen het kan maken. En niet de hele tijd achter zo'n scherm zit. En daar ben ik ook het handigste in. En ik maak ze allemaal met verf en met krijtjes en met potlood. En ja... Kijk, hier heb ik een schets, noem ik dat dan. Dan kijk ik een beetje van in zwarte lijnen hoe ik het wil. En dan plak ik zo de tekst erin die Jolanda heeft geschreven. Die knip ik dan een beetje uit. Soms moet ik ze ook een beetje in elkaar plakken, want dan past het precies in zo'n wolkje. En daarna ga ik ze echt tekenen. Dus dat is deze. Doe ik altijd een velletje overheen, want dan kan het niet per ongeluk vies worden als iemand met zijn koffiehand of zo per ongeluk eroverheen gaat. Ja, en dan teken ik dus geen tekst erin, want dat doet dan de vormgever later. Die doet dat dan in de computer, zetten ze dat erin. Dus, maar dan weet ik in ieder geval dat het past, de tekst. Want doe je dat voor iedere tekening? Ja. Dat wist ik helemaal niet, want dat werkt. Ja, want anders weet ik nooit of het nou past of dat het veel te ruim erin zit. Je kan ook mij bellen en zeggen, het moet toch. Ja, maar dat doe ik niet. Nee, dat is hartstikke leuk. Ja, dat zou ik het soms wel willen zeggen. Nou, mag je best hoor. Soms is het veel. En dan laat ik het ook een beetje uitpiepen, weet je wel. Een beetje, dat het een beetje niet allemaal zo heel netjes is. Nou, het omslag is altijd hartstikke leuk. Kijk, hier heb ik twee schetsen gemaakt. Kijk, dit is zoals hij eigenlijk geworden is. En dit idee had ik ook nog. Dat ze eigenlijk allebei staan te pannenkoeken bakken. En deze is het geworden in de samenspraak. Nee, dan doet de uitgever dat met mij samen. Dan leg jij ze allebei aan en dan kiest de uitgever. Ja, en dan zeg ik zelf ook vaak wel hoor. Van nou, ik vind die wel leuk. Maar bij deze wist ik het eigenlijk niet zo goed. Ja, ik vind die ook leuk. Ja, die vond ik ook leuk. Ja. Maar ja, zeggen ze zelf soms ook bij de uitgever. Hé, je maakt het ons zo moeilijk. Want soms heb ik er wel eens drie of vier. Want ik zit altijd vol ideeën. Ik weet het soms echt ook niet helemaal. Kijk, en dit is dan de echte tekening. Dat is lekker groot. Het is eigenlijk best wel een groot boek. En dit is de echte tekening geworden. Zie je? De schets ernaast. Altijd leuk om het verschil te zien. Kijk. Zie je? Zo is dat. Dus zo gaat het een beetje met de tekening maken. En ik zie hier dat jullie gewoon eigenlijk alles wat Kit en Kaat gewoon zo goed kunnen bakken, zelf binnen handbereik hebben. Ja. Het is bijna lunchtijd, dus... Ik ben benieuwd, wat gaan jullie eten voor als lunch? Wat denk je nou? Dit boek. Pannenkoeken? Ja. Muffins? Nou, ik zou zeggen, tas toe. Ja, gaan we doen. Dan begin ik met een muffin. Lekker hoor. En een pannenkoek. Wauw. Is die lekker? Zelf gebakken? Ja. Het is geen Kit en Kaat pannenkoeken. Nee, dat is niet een echte, maar wel een.